Beste kijkers en luisteraars, ik wil u van harte welkom heten namens het Surinaams Bijbelgenootschap bij de presentatie van de NBV 21, de nieuwe Bijbel van de 21ste eeuw. En heel speciaal voor deze presentatie, want het is een heel bijzonder moment, is afgereisd naar Suriname de directeur van het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap, Riewert Buitenwerf. Met Riewert zullen we vandaag meer praten over de vertaling van de Bijbel, hoe belangrijk dat is. En later in een andere uitzending zult u te horen krijgen of meer te horen krijgen van het gedeelte van de presentatie van de nieuwe Bijbelvertaling. Riewert Buitenwerf, van harte welkom in de uitzending. En wat ik zo bijzonder vind, is dat wij beiden hier zitten, een prachtige entourage, echt het Surinaams tintje. En nog leuker weer, een Surinaams drankje waarop we denk ik kunnen proosten. Laten we dat doen. Het is Dawet, lekker drankje. Heerlijk. Ik heb aangegeven, Riewert, dat jij de directeur bent van het Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap. Ik heb naar een filmpje gekeken waarin jij aangaf op sociale media, waarin jij aangaf dat jij een liefhebber bent van de Bijbel. En ik vind dat woord toch zo bijzonder. Wat maakt dat je dat zo mooi hebt verwoord, liefhebber van de Bijbel? De Bijbel is het bijzonderste boek dat er is. En op allerlei momenten in je leven kan je dat gebruiken. Je kan er troost uit putten, inspiratie. Soms zet de Bijbel je ook weer even op het goede spoor. Maar het is ook gewoon een heel mooi boek. Ik ben van oorsprong Bijbelwetenschapper. Ik heb ook geleerd om heel minutieus in de Bijbel te lezen. En dan kan je ook mooie ontdekkingen doen en ervan genieten hoe mooi de Bijbel ook is. Dus het is echt een combinatie van het woord van God voor mijn leven en ook de liefhebberij om er echt op te studeren. Ja. En ik zie ook met het enthousiasme dat je het ook zo mooi kan verwoorden. Ik heb ook wel gelezen dat je naast directeur ook wel vertaler bent. En daar komen we eigenlijk ook een beetje dichterbij van waarom is het vertalen van de Bijbel zo belangrijk? Ja, de Bijbel is een boek, maar het is een boek dat geschreven is in het Hebreeuws en in het Grieks. En dat kunnen we natuurlijk eigenlijk niet lezen. Dus het is nodig om het woord van God te kunnen verstaan, om het in je eigen taal te hebben. Ja. En dan is het ook zo, en we zitten hier natuurlijk in een mooie decor van alle verschillende talen die hier ook in Suriname zijn. Het is ook zo, je hebt natuurlijk, als je zegt we maken hem in het Engels, dan kan iedereen het ook wel een beetje lezen. Maar het gaat uiteindelijk om dat het in de taal van je hart is. Dus de taal die je moederstaal is. Zodat God ook spreekt, zeggen we dan bij de United Bible Societies. Spreekt in de taal van jouw hart, in jouw moedertaal. Ja, wil dat dan zeggen dat iedereen, dat ik bijvoorbeeld ook gewoon die Bijbel kan vertalen, want ik hoorde ook het woordje Grieks vallen. Ja. Dus moet je een voorstudie hebben, moet je een bepaalde studie hebben om die Bijbel te vertalen? Het is natuurlijk zo, de Bijbel is geschreven in Grieks en Hebreeuws, dus idealiter heb je iemand die Grieks en Hebreeuws of Hebreeuws kent, die start met vertalen. En je vertaalt het natuurlijk altijd naar een taal toe. Dus wat ook heel belangrijk is dat je heel goed kijkt, is er iemand die heel goed kennis heeft van die taal waarnaar je toe vertaalt. Okay. Dus als je het hebt over het Nederlands, het project wat wij gedaan hebben, hebben we mensen die brontalen goed kennen, maar we hebben ook Neerlandici in dienst die ons helpen om te zorgen dat het ook echt goed Nederlands wordt. Okay. En je ziet dat wereldwijd ook in heel veel projecten, dat er ook altijd iemand is die talen waar we naartoe vertalen goed kennen. Ja. Ik ben een keer meegeweest hier in Suriname naar het binnenland, dat er een stuk voorgelezen werd, dat net vertaald was aan een groep mensen, om te kijken van komt het ook echt zo over als we hopen dat het overkomt. Nou, dat vond ik had ik nog nooit meegemaakt. Ja. Heel bijzonder dat dus zoveel moeite gedaan wordt om het woord van God echt aan te laten komen bij de mensen. Ja. Maar ik vraag me toch wel even af, hoe belangrijk is het om, ik ga het woordje steeds gebruiken, steeds weer een nieuwe vertaling. Hoe komt dat eigenlijk? Want we praten nu over de NBV 21. Ja. En hoe komt het dan dat we een nieuwe vertaling hebben? Kijk, de Bijbelgenootschappen die willen dat het woord van God mensen raakt. Ja. En je ziet dat taal verandert. Bijvoorbeeld als je het over die vertaling hebt. De NBG 51 is hier in Suriname nog best wel een veelgebruikte vertaling. Ja.
In Nederland is dat nu wat minder geworden, maar de NBG 51 was op een gegeven moment qua taal best wel een beetje verouderd en moeilijk te begrijpen voor mensen. En toen kwam uit de kerk de vraag van, willen jullie een nieuwe vertaling maken? Dus dan is een nieuwe vertaling echt nodig. Je hebt natuurlijk ook talen waar nog geen Bijbel in is. Er zijn toch heel veel talen op de wereld waar alleen maar een stukje Bijbel is of helemaal nog niks. En ook hier in Suriname zijn natuurlijk talen waar of nog geen Bijbel is of een heel verouderde versie. Ja. En dan spreekt het niet meer tot de mensen. Nee, klopt. Dus we hebben het nodig dat het telkens, en dan je moet het niet elke 3 jaar gaan doen, hè? Nee. Maar dat het telkens zo vertaald wordt dat mensen het kunnen begrijpen en dat het mensen echt raakt. Ja, ik vind het ook wel heel prettig dat wanneer je de Bijbel leest, je dat gaat begrijpen. Want inderdaad, net als wat je zei, de NBG, dan zie je woorden daar staan en dan vraag je je af, wat betekenen die woorden? Maar als je inderdaad die nieuwe Bijbelvertaling erbij haalt, weet je, dan begint het licht te branden. Maar die hele uiteenzetting, daar moet je echt wel een team voor hebben. Hoe geschiet die samenstelling eigenlijk? Het vertaalteam, de mensen die erbij nodig zijn. Hoe gaat dat allemaal? Bij ons in Nederland hebben wij een aantal mensen in dienst die kunnen vertalen. Nou, dat is dan in een project. Hè. Als het project klaar is, dan gaan er ook weer mensen uit dienst. Ja. Dan hebben we dus brontekstscanners van Grieks en Hebreeuws en Neerlandici. Maar we hebben ook altijd mensen die meelezen om de vertaling heen. Vrijwilligers die dan hele stukken meelezen. Om te zorgen dat we ook uiteindelijk bereiken wat we willen bereiken. Ja, ja. En je ziet als je kijkt in veel landen waar ook Bijbel vertaald wordt, dat er Bijbelgenootschappen een klein team vertalers in dienst heeft. En dan altijd vrijwilligers eromheen. Of zoals hier, dat je naar het binnenland gaat om stukken voor te lezen. En te checken met mensen van is het goed. En het mooie is dat we als Bijbelgenootschappen samen ook de United Bible Societies vormen. En die hebben ook een team van experts die dan in verschillende landen ook kunnen meehelpen. Om te zorgen dat die vertalingen ook goede kwaliteit hebben. Ja. En je had het over de lezers. Ze hebben een hele belangrijke rol in deze. Dat we zeggen wanneer eigenlijk het traject is afgerond van de samenstelling, vertaalteam. En dan komen de lezers bij kijken. Ja, dus wat ik mooi vind, als je het mooi kunt doen, dan ga je eerst een paar stukken uit de Bijbel doen. We hebben ook bijvoorbeeld de Bijbel in gewone taal gemaakt. Toen hebben we eerst maar 3 hoofdstukken gedaan. En toen zijn we gelijk naar mensen toegegaan om te vragen van, is dit wat jullie je voorstellen bij gewone taal? Dus je gaat uitproberen dan, is dit wat we willen bereiken? En op basis van wat die mensen toen teruggaven, hebben we het project groter gemaakt. Zijn we een evangelie gaan vertalen. En dat zie ik toch ook wel in buitenlandse vertaalprojecten. Dat mensen toch kijken van, nou is dit wat mensen nodig hebben. Dus dat wil zeggen, die lezers zijn niet die groep mensen die echt gaan letten op de taalfouten. Ze lezen het, als ik het zo goed begrijp, ze lezen het van, het spreekt. Dit is de taal, begrijp ik dat? Ja, dus het is goed dat je dat zegt. Je hebt ook een groep mensen vaak om een vertaling heen die vanuit hun deskundigheid meelezen. Dus bijvoorbeeld hadden we bij de NBV 21 een begeleidingscommissie van hoogleraren van de universiteit die meelazen en dan de moeilijke beslissingen namen. Dus dat is een ander soort meelezen, maar dat is er ook vaak bij. Oké. Wanneer kan je uitroepen, yes, het is echt klaar. Wanneer kun je dat eindelijk zeggen? Als je dat mij vraagt als directeur, krijg je een ander antwoord dan als ik vertaler ben. Als ik vertaler ben, zeg ik, het is eigenlijk, kan je bijna niet zeggen dat iets af is. Want vertalen is altijd kiezen en puzzelen tot je het beste hebt gevonden. En de volgende dag word je wakker en dan denk je, het zou toch nog net een beetje anders kunnen. Dan is het op een gegeven moment, moet er ook wel een projectleider zijn die zegt, natuurlijk kan het anders, maar het is goed zo. Dus het is klaar. Daar moeten we elkaar altijd een beetje bij helpen. Maar op een gegeven moment, als alle Bijbelboeken vertaald zijn, je moet het dan, want het gaat stuk voor stuk. Je moet ook de dingen op elkaar afstemmen. Want als je Genesis gehad hebt en je komt dezelfde woorden tegen in Openbaring, dan moet je wel nog een keer goed terugkijken van hebben we dat nou hetzelfde gedaan? En als je dat dan op een gegeven moment gedaan hebt, dan komt er nog 1 keer een ronde dat het allemaal nog 1 keer goed bekeken wordt. En dan zeg ik in ieder geval als directeur of als projectleider, nu is de vertaling af en nu gaat hij naar de typesetting, zodat hij gedrukt kan worden. Nou dat is een heleboel werk. Ik zou toch wel willen vragen tot slot om heel kort samen te vatten,
het uiteindelijk doel van vertalen? Bijbel vertalen is uiteindelijk bedoeld om te zorgen dat iedereen Gods woord in zijn of haar moedertaal, in de taal van zijn of haar hart, kan verstaan. Dus dat je uiteindelijk in de Bijbel de stem van God hoort en Jezus ontmoet, zodat dat tot jou spreekt en in jouw leven een rol kan gaan spelen. Dank u wel voor de uiteenzetting. We wensen u heel veel zegen op het werk dat u doet. Want het is geen eenvoudig werk zoals we het allemaal gehoord hebben. Maar het is wel prachtig werk omdat we het allemaal doen voor God. En daar rust er zeer zeker een zegen op. Dank u wel. Dank u wel. En geniet nog in Sweetie-Sranang. Kijkers en luisteraars, dat was het vraaggesprek met Riewert Buitenwerf, de directeur van Nederlands-Vlaams Bijbelgenootschap. En zoals ik al eerder zei, aan het begin van de uitzending, hij is speciaal naar Suriname afgereisd om de NBV 21 te presenteren. Niet alleen aan het Surinaams Bijbelgenootschap, maar aan het Surinaams volk. Dank u wel voor uw aandacht. En Riewert, ik denk dat we toch nog even weer een slokje Dawet kunnen drinken. Ja? Heerlijk.